Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor gastvrij Zeeuws-Vlaanderen. Geweldig. Met wie heb ik het genoegen? Ilse de Smit, hallo. Hallo. Ik ben regio-coördinator van Stichting Gastvrij Zeeuws-Vlaanderen. Nou, welkom. Dank je. En aan jouw zijde? Ik ben Robert-Jan Calon en ik ben sinds kort voorzitter van de stichting. Oh, geweldig. Robert-Jan, de Stichting Zeeuws-Vlaanderen Gastvrij Zeeuws-Vlaanderen. Die staat dus niet voor heel Zeeuws-Vlaanderen, maar vooral voor West-Zeeuws-Vlaanderen, begrijp ik? Ja, die staat voor de gemeente Sluis. De gemeente Sluis is ook de partij die ons subsidie geeft. Dus wij richten ons echt op de gastvrijheid in de gemeente Sluis. En vooral ook voor de inwoners natuurlijk. De inwoners en de toeristen, maar we richten ons met name op, we hebben 2 speerpunten. Dat zijn de gastheren, daar kan Ilse straks nog een heleboel over vertellen. En we doen, als een mooi woord, bezoekersmanagement. Oké. Zeg, en wat was eigenlijk de aanleiding om deze stichting op te richten? Is dat uit de een of andere... Daar kan Ilse, ja? Ja, we zijn begonnen ten tijde van corona. Iedereen weet waarschijnlijk nog wel hoe de situatie toen was. We waren van alles en iedereen afgesloten. En een aantal ondernemers zijn toen opgestaan, zijn richting de gemeente gegaan van goh, op het moment dat we weer gasten mogen ontvangen, kunnen we dan budget krijgen om in ieder geval onszelf weer op de kaart te zetten. Zo gezegd, zo gedaan. Dus er is een taskforce opgericht. En uiteindelijk zijn we doorgegroeid naar een stichting. En wanneer is die ongeveer opgericht? Die stichting die is nu officieel... toen was het een taskforce. Was het nog geen officieel orgaan zoals het een stichting is nu. Dus begonnen in 2020 en sinds 1 januari 2022 een stichting. Oké. Ja. Jij noemde al de gastheer, Robert-Jan. De mensen die dus een opleiding gehad hebben. Ja. Gastheer en gastvrouw van het SWIN, begrijp ik. Ja. En hoe is dat gegaan? Dat gaat heel goed. Daar bouwen we aan. We zijn daar nu, Ilse, met hoeveel... Er zijn nu 93 opgeleid in heel de Zwinstreek. Zo. Ja. En die opleiding, kun je daar kort iets over zeggen? Want ik begrijp dat IVN, het Instituut voor Natuureducatie, is er ook bij betrokken. Maar ook natuurlijk het SWIN, het landschap natuurlijk. En ook de gemeentes dan, begrijp ik. Ja, klopt. We zijn met een aantal partners hebben we dit project opgestart. Dus de Zwinstreekgemeente, Knokke-Heist, Damme, Sint-Laurijns, Maldegem en wij als gemeente Sluis. Okay. En onze opleidingspartner, dat is IVN Natuureducatie. En die cursussen die worden aangeboden vanuit de Zwinpartners. Voor iedereen die toeristisch-recreatief ondernemer is of dan wel werkzaam is. En het bestaat uit 4 lesdagen. En uiteindelijk mag je jezelf gastheer of gastvrouw van de Zwinstreek noemen. Ja, nou ik ben opgeleid als gastheer van Grenspark Groot-Zaaftingen. Ja. En even een kleine toelichting. Wij moesten dus bijvoorbeeld ook de mooiste locatie in de streek uitkiezen. En dat moest je dan ook presenteren. Maar ook het streekgerecht. En dat sprak me natuurlijk enorm aan. En dat zijn natuurlijk allemaal gemotiveerde mensen. En het leuke ervan is, uit alle hoeken van de samenleving eigenlijk. Ja, bijvoorbeeld Grenspark Groot-Zaaftingen was dan de driepoot van haven, landbouw en natuur. Ja. En dat zullen ze natuurlijk ook wel hebben bij de gastheren van het SWIN. Ja, klopt. Ja, klopt, hè? Ja, gastvrijheid is een van de pijlers. Cultuur, historie, natuur en mis ik er nog één? Ja, streekproducten natuurlijk, het culinaire, ja. Ja, nou en het leuke ervan is, het is nou 3 april met opnames. Maar een tijdje geleden was er een bijeenkomst in Mauritshof. En dat was heel leuk. Robert-Jan, kun je even iets toelichten? Want jij was daar ook nog in beeld natuurlijk. Ja, er was een samenwerking met de gemeente Sluis. Dat was de ondernemersbijeenkomst. Waar ondernemers uit de gemeente Sluis en de gastheren uit de gemeente Sluis uitgenodigd zijn. Het was een symposium met een paar goede sprekers. Om elkaar te leren kennen, om op te leiden en om verder te verdiepen. En dat was een heel succesvolle bijeenkomst. Ja, want eerst had je een plenaire bijeenkomst en daarna werd in 3 verdeeld in de mooie sessies. Ja, sessies.
Ilse, wat staat er nog meer op stapel of is al op stapel gezet wat betreft wandelroutes en andere... Ja, we zitten nu natuurlijk in de periode net voor Pasen. Dus dat is in die zin wel de drukste periode om alles weer in orde te krijgen voordat het seizoen start. Wij geven al een aantal jaren een wandelkaart en een fietskaart uit. Dat doen we ook in samenwerking met de Zwin-partners. Dus dat is een grensoverschrijdende fiets- en wandelkaart. Verder hebben we afgelopen zomer een vrije tijdsonderzoek uitgevoerd. Dat was specifiek gericht op inwoners. Robert-Jan zei het daarnet al. Enerzijds hebben wij als doelgroep de inwoner, anderzijds natuurlijk de gast. Maar onze focus ligt eigenlijk op die inwoner. Omdat we van die inwoner ook een ambassadeur willen maken. Dus we hebben een onderzoek uitgevoerd om te kijken van wat doet die inwoner nu in de gemeente Sluis? Waar gaat hij het liefste eten? Is dat bij een strandpaviljoen of bij een bistro? Gaan ze wel eens naar het museum? Ga je naar een kinderboerderij? Bezoek je een speeltuin? Eigenlijk alles gericht op recreatie. En dan vooral ook de verdiepende vraag van... goh, als je dan inderdaad gaat winkelen in Sluis... waarom vind je dat dan juist zo leuk of waarom vind je het niet leuk? Okay. Dus ja, die resultaten die zijn nu allemaal bekend. En daar gaan we nu verder mee aan de slag. En wanneer worden die gepresenteerd? Dat zal binnenkort zijn. Oh, leuk. Ja. Nou, dan gaan we dat zien, hè? Ja, zeker. Zeg, ik kom uit Hulst en ik kom aanrijden zo in het mooie IJsendijken. Wat is er bijvoorbeeld in IJsendijken... waar je de focus dan op leggen? Hey, behalve Mauritshof hebben we al gezegd. Ja, maar in IJsendijken hebben we een prachtig museum. Ja. Het museum in Bolwerk is afgelopen weekend nu tentoonstelling geopend. En waar ging die tentoonstelling over? Als het goed is, Spinoza volgens mij. Ja, Spinoza volgens mij. Ja, want die... En de opening van een bibliotheek zit daarbij. Ja. En wat we natuurlijk met dat bezoekersmanagement en met die ambassadeurs willen, is dat... Voor de gemeente Sluis is het heel erg belangrijk hoe we met elkaar omgaan, toerist en bewoner. De toerist brengt een behoorlijk doet een behoorlijk financieel duit in de zak. En we moeten daarin samenwerken. Ja. En we willen die toeristen niet... kijk, het strand gaan ze sowieso naartoe. Ja. Maar Zeeuws-Vlaanderen is zoveel meer dan alleen het strand. We vergeten het strand niet, maar in de voor- en najaar richten we ons meer op het achterland. En dan gaan we aan die bewoner en aan die toerist laten zien wat er allemaal te doen is. Als IJsendijkenaar is het natuurlijk ook heel erg fijn om naar het museum te kunnen. Ja. En als bewoner is het heel fijn om, als je iemand tegenkomt en die zoekt de weg of die vraagt waar kan ik hier, waar is hier een leuke theetuin? Nou, dan kan die naar Schondijken toe. En daarin moeten we samen veel meer harmonieus gaan samenwerken. En dat is onze doelstelling. En dat is de essentie van... Dat is de essentie, dat is mijn opdracht. Ja, prima. Ja. Zeg, nou rijd ik verder en dan kom ik bijvoorbeeld in Breskes. Waar moet ik dan naartoe, Ilse? Daar hebben we ook een prachtig museum. Ja, het visserijmuseum, hè? Ja, dat klopt. Ja, nou, ik noem maar een paar voorbeelden natuurlijk. Maar, snap ik. Waar kunnen ze eigenlijk de informatie vinden, Ilse? Op onze website. En hoe is de website genaamd? Bezoek westzeeuwsvlaanderen.nl. Oké. Ja. En dan vinden ze alles van wandelkaarten, fietskaarten... Informatie over de streek, de musea uiteraard, natuurgebieden, accommodaties staan erop vermeld. Maar ook onze evenementenkalender, daar zijn we vorig jaar ook mee gestart. Dus wij proberen alle organisaties in de streek op te roepen om hun evenement bij ons aan te melden. Zodat ze zichtbaar worden op de website. En welke evenementen staan er bijvoorbeeld voor april op? Of begin je pas in mei of zo? Nee hoor, dat is gewoon heel jaar door. Dus je kan het heel jaar door kun je en dat is een groeilijst. aanmelden. Dus stel dat er iemand is die een evenement opzet. Bijvoorbeeld Wijtje Rock, staat er dat ook op? Ja, dat staat erop. Natuurlijk. Zeker. Tuurlijk, hè. Ja, hij mag niet missen. Ja. Dus eigenlijk voor iedereen wat wils. Ik snap het wat betreft volwassenen, net als ik. Ik heb tijd. Ik heb ook wat geld. Maar wat is er speciaal voor de kinderen, zou ik maar zeggen? Met papa's en mama's en opa's en oma's en kinderen. Behalve natuurlijk het bolwerk, want dan kunnen ze natuurlijk het museum. Ja. Zijn er nog meer zulke... Zeker. We hebben bezoekboerderijen, speeltuinen. En het is leuk dat je nu die verschillende doelgroepen aanhaalt. Want uit dat vrije tijdsonderzoek bleek eigenlijk
dat er een hele grote groep die nu het onderzoek heeft ingevuld, dat opa's en oma's zijn die dus met hun kleinkinderen op pad gaan. Ja. En daaruit bleek dan eigenlijk dat de bezoekboerderijen en de speeltuinen, nou, die zijn bekend, die worden goed bezocht. En de musea blijven dan een beetje achter. We hebben daar nu ook overleg mee gehad met de musea en met de gemeente. En hebben we de extra opdracht gekregen om een gezamenlijke marketingstrategie te gaan ontwikkelen voor de musea die we hier hebben. Ja, maar behalve musea bijvoorbeeld ook molens, hè? Ja. Er zijn er ook bijna hier. Een stukje erfgoed, hè? Ja, een stukje erfgoed. Ja. We hebben een prachtige streek, Jan. We hebben ik een weet hele het, mooie streek. Nou, ik zou je vertellen dat ik ontzettend verliefd ben op West-Vlaanderen. Ja, maar wij ook. En wij ook. Ja. En dat komt omdat ik 16 jaar had ik van mijn eigen geld een poeg verdiend. Ja. En dan ben ik met mijn vrienden naar Nieuwvliet gereden. Ja. Geweldig, hè, die zee. Maar ook die tochten naartoe. En, op de camping gestaan. Ja, en dan reed je over het strand, dat mocht toen nog, naar Knokken. En er kwamen leuke meisjes tegen, die hadden de laatste bus gemist. Zo erg. Dus iedere keer als ik naar het westen rijd, dan denk ik... Dan denk jij aan je poeg en aan de camping en aan de mooie dames. En aan de dames. Geweldig, hè? Ja. Heel mooi streek. Nee, maar dat is precies de essentie van deze streek. We hebben het heel goed met elkaar en het is hartstikke mooi. Er is nog ruimte, er is voldoende te doen en we moeten het gewoon samen doen. We moeten gewoon samen echt deze streek zo mooi houden. Ja, en dan nog eventjes grensoverschrijdend naar Vlaanderen toe. Ja. Want er zijn natuurlijk contacten met de steden daar. En, hoe doen jullie dat? Er is een regelmatig overleg met die Zwin-partners. De opdracht vanuit de gemeente is ook van, nou, we zijn in eerste instantie gemeente Sluis. We maken onderdeel uit van de Zwinstreek en het grotere geheel is dat we ook onderdeel zijn van Zeeland. Dus we hebben verschillende partners waarmee we dan samen de gebieden op de kaart zetten. Ja, en dan ook het mooie ervan is dat jullie al heel veel journalisten over de vloer gehad hebben. Want ik heb jullie natuurlijk in het voorprogramma even gegoogeld. Ilse, vertel, welke journalisten heb je allemaal zo wel gehad? Nou, we zijn daar dus ook al in 2020 mee gestart. Boer zoekt vrouw is een aantal keer hier geweest. Dan de Waalse versie en de Vlaamse. Dus die hebben prachtige opnames gemaakt. De Margriet is hier geweest. Bart's Boekje, Plus Magazine, de Telegraaf. We hebben samenwerking met verschillende persbureaus in Nederland, België, Duitsland en Luxemburg. En zij zijn de tussenpersoon tussen ons en de media, online en offline. En op onze uitnodiging en in samenwerking met ondernemers nodigen we hun uit om hier naartoe te komen en verliefd te worden op de streek. Ja. En daar een mooi artikel over te schrijven. Met mooie foto's. En dan, en dan nodigen we ze een heel weekend uit. Ja. En dan zijn ze van vrijdag tot en met zondag... begeleiden ze naar allerlei mooie plekjes en overnachten ze ergens. En dat wordt allemaal door de ondernemers hier in West-Vlaanderen wordt dat gesponsord. Robert-Jan, zie je mij dan ook als journalist? Of? Ja, misschien hebben we in februari nog wel iets. Ja. Nee, ik snap het, joh. Geweldig, hè? Maar even nog iets over het culinaire van Zeeuw-Vlaanderen. Ja. Want als ik bij de Vierdaagse van Nijmegen sta, Zeeuw-Vlaanderen... Ze kennen het allemaal, hè, dat culinair gebeuren. Ja. Zeker. Klopt. We zijn heel rijk aan niet alleen Michelinsterren, maar ik denk dat elke keuken hier een bepaald niveau heeft. Ja. Vanwege de rijke producten die we hier hebben, van zee, uit zee en van land. Dus, dat is een mooie afsluiting, denk ik, hè? Ja. Zijn er nog wensen voor de mensen? Die jullie zeggen van, ik wil dat nog even kwijt? Ik denk dat we... We zijn heel blij dat we met de gemeente een goede partner hebben. Dat we die coronatijd achter de rug hebben. En dat we nu kunnen bouwen aan een mooie toekomst. De stichting heeft inmiddels nog 2 mensen aangenomen. Dus straks werken we met ruim 2,1 FTE. Zo. En we gaan ons uiterste best doen om er iets heel moois van te maken voor de streek en voor de gemeente Sluis. Nou, prachtig toch? Ja. Zullen we het daarmee afsluiten? Dank je wel voor jullie komst, want ik weet dat jullie het heel druk hebben. Ik heb een voorgesprek gehouden, het was al zo gezellig, ik dacht, gaat allemaal goed komen. Ja. Oké, nogmaals dank. Dank je wel, Jan. Goed zo. Bedankt. Tot ziens. Dan gaan we nu de kijkers bedanken.
Nou, beste kijkers, Stichting Gastvrij Zeeuw-Vlaanderen. Doet er je voordeel mee, wat je hier allemaal gehoord hebt en ook gezien hebt natuurlijk. Ik ben heel content en ik wil eventjes een toast uitbrengen op jullie Stichting Gastvrij Zeeuw-Vlaanderen. Dank voor de ontvangst. Graag gedaan.